Hartcyclus en de cardiac output. De hartcyclus bestaat eigenlijk uit twee fasen. Een actiefase, oftewel de systole, waarbij de hartspier samentrekt. Nou, dat is eigenlijk overdreven, want je hebt het over de ventrikels die samentrekken. En een rustfase van de ventrikels, oftewel de relaxatiefase, die de diastole wordt genoemd. Nou, laten we eens kijken hoe de hartcyclus in zijn werk gaat. Laten we starten naar het midden tot het eind van de diastole. En dan zie je dat de ventrikels zich gaan ontspannen. En doordat ze zich gaan ontspannen, zullen ze direct vollopen met bloed vanuit de kamers of vanuit de boezems. In eerste instantie gaat het razendsnel en dan noem je dat dan ook de snelle vullingsfase, of de rapid filling phase. Zodra dit klaar is, ontstaat er een nieuwe prikkel in de sinusknoop en trekken de beide atria samen en spreken we van de atrial kick. In deze afbeelding zie je het moment dat de ventrikels starten met ontspannen. Zodra dat gebeurt, gaan de AV-kleppen open en zie je dat het bloed vanuit de boezems, eigenlijk vanuit de holle aders en vanuit de longaders, direct de kamers instroomt. Dit gaat razendsnel en we noemen dit ook de rapid filling phase. Direct daarna zie je dan dat de atria samentrekken en spreekt men van de atrial kick. Ventrikelsystole is de actie die daarop volgt. De ventrikels zullen zich dan gaan samentrekken, de atria ontspannen. Doordat de ventrikels samentrekken, neemt de druk toe in de kamers en sluiten de AV-kleppen. Er is een heel kort moment dat de AV-kleppen dicht zijn en de semilunaire kleppen nog net niet open zijn. En dan spreek je dus van de isovolumetrische contractiefase. De volgende fase, als de druk dan verder stijgt, dan zullen ook de semilunaire kleppen open gaan en zal het bloed uit de kamers worden gedrukt en spreek je van de ejectiefase. Nou, zoals we hier zien, is het startmoment van de ventrikelcontractie. Er zit bloed in de kamers, nou, dus vloeistof kun je niet samendrukken uiteraard. Dus de druk neemt enorm snel toe en een heel kort moment zie je dat zowel de AV-kleppen dicht zijn als de semilunaire kleppen nog net niet open, oftewel de isovolumetrische contractiefase. Als de druk verder stijgt, dan zullen de semilunaire kleppen open gaan en gaan het bloed uit het hart, spreek je van de ejectiefase. Volgende moment zullen de kamers zich gaan ontspannen. En op dat moment is er even een kort moment dat ook het volume net niet zal veranderen. En spreek je van de isovolumetrische relaxatiefase. Nou, vervolgens zal het terugvallen van het bloed in de grote slagaders ervoor zorgen dat de semilunaire kleppen sluiten. En de AV-kleppen zijn op dat moment nog net niet open. Hier zie je het gebeuren, oftewel de AV-kleppen zijn nog dicht. En de semilunaire kleppen die zijn gesloten doordat het bloed terugvalt vanuit de grote slagaders in de kleppen. Het volume blijft gelijk, isovolumetrische relaxatiefase. Volgende stap is natuurlijk dat alles gewoon weer van voren naar aan begint. En dat zie je in deze serie van plaatjes. Het is net een stripverhaal. Je ziet dan de ventriculaire vulling, atriumcontractie, isovolumetrische contractiefase, de ejectiefase en de isovolumetrische relaxatiefase. Als je nog een keer wilt kijken, zou ik eigenlijk zeggen van start nog een keer van voren af aan en kijk dan op je gemak naar deze plaatjes. Dus dergelijks zie je ook altijd weer terug in boeken, waarbij dan beoogd wordt om je te laten zien in een soort van stripverhaal wat er achtereenvolgens gebeurt, met daarbij een soort van drukcurve en de harttonen en de actie op het ECG. Dit is echt iets wat je rustig moet bekijken en moet lezen als een boek, namelijk van links naar rechts en van boven naar beneden. Het volgende stukje wat met je gaat behandelen is de cardiac output en de reserve daarin. Cardiac output is de hoeveelheid bloed die het hart kan verplaatsen binnen een minuut. We noemen dat ook wel het hartminuutvolume. Het komt tot stand door het product van frequentie, aantal slagen per minuut, en het slagvolume, oftewel de hoeveelheid bloed die per slag wordt verplaatst. Als je hier inspant, dan kan natuurlijk de frequentie enorm opnemen, maar ook dat het hart ook verder kan uittrekken, kan ook het slagvolume toenemen. In rust is het
frequentie ongeveer 70 keer per minuut en het slagvolume ongeveer 70 milliliter. Dus dan kom je uit op zo'n, nou, het zal het wezen, 4900 milliliter per minuut. Als je heel erg druk maakt, dan kan het slagvolume toenemen tot ongeveer 100 milliliter en de frequentie tot zo'n 200 keer. En dat brengt dan de cardiac output, oftewel het hartminuutvolume, op dan zo'n 20 milliliter per minuut. Een ongelooflijke hoeveelheid dus. Bij de cardiac output horen ook altijd moeilijke termen als preload, de rekking van de ventrikels. Nou, dat is iets wat we weten dat het kan variëren. Ja, als je je gaat inspannen, dan kunnen de ventrikels verder uitrekken. De hartkracht, en dat heeft te maken met de lengte van de hartspiervezels. Nou, dat is zo direct zien dat het te maken heeft met het Frank- en Starling-mechanisme. En een tegenwerkende kracht, de afterload, namelijk de druk in de grote vaten. Als we gaan kijken naar cardiac output, is dus een product van hartfrequentie en slagvolume. Nou, slagvolume wordt bepaald door de contractiliteit en de spierlengte of de lengte van de spiervezels. De hartslag, oftewel de frequentie, wordt bepaald door het evenwicht tussen de parasympathicus die dan de hartfrequentie vertraagt en de sympathicus die de hartslag versnelt. Hier zie je dat naarmate de lengte van de spiervezels toeneemt, dat er dan ook een toename is van de hartkracht. Nou, dat noemen wij ook wel het Frank- en Starling-principe. Als de spiervezels korter zijn, is de kracht ook kleiner en het desbetreffende slagvolume is ook kleiner en dus ook de cardiac output zal kleiner zijn. Hier zie je dat nogmaals gedemonstreerd in de tekening. Als je je inspant, dan neemt de hartspiervezellengte toe, omdat het hart zich in principe verder ontspant. Daardoor zal ook het slagvolume toenemen en de cardiac output dus eveneens toenemen.